krijgen ineens controle van de brandweer. Ja. Hallo. Hallo. Nou, we zijn er. Ja. Havenkantoor. Ja. Mooie haven. Ja. Dit zijn een beetje de verborgen schatten, hè, van de marine. Ja, mooi hè. Hier liggen die torpedo's. Kun je snuiven. Ik denk dat jij wel lekker op zou slapen, denk ik. Maar hier zitten ze met 80 man in. 80 man. 60 man. Maar in ieder geval, jij zal corona hebben, dan ben je allemaal dood. Kun je even Wat durf je, joh? kakken. Een rijkwijde van 390 kilometer. 390 kilometer. Nou, Nou, Texel was leuk. Hij vaart gewoon een fuik in. ja. Geen hogere wiskunde in ieder geval. Den Helder. Helemaal leuk. Mooie jachthaven. Gisteren een leuke avond gehad. En we krijgen ineens controle van de brandweer. Ja. Nou, ben je geslaagd? Hè? Ben je geslaagd? Is alles in orde hier? Ja, alles is Wat mij betreft is het in orde. Ja? Ja. Dus het voor mij betreft, wat mij betreft, nou. Dan hebben we Adrie. Ja. Adrie uit Uit onze vlog van de schimmelboot. Ja, echt, hè? ja. Die zat echt helemaal onder de zwarte schimmel, hè? Ja. Ja. Ja, hij is inderdaad al een tijdje niet, Net niet gewassen, zeg maar. gewassen, zeg maar. Nee, zonde, hè? Ja, voorop hebben ze een lekker raam, maar die schimmel die kruipt natuurlijk alle kanten op. Schimmel, hè? Ja. Kijk dit even terug. Ja, heel veel reacties op gehad. Ja, dat was echt Ja, een hele echt leuke heel vlog. veel, ja. Ja. En ook wij Ja. troffen weer Roy en Mirjam Ja. en die lagen daar in die haven. Oh, en die kenden de boot waarschijnlijk. Ja. Ja, en later ben ik nog gebeld door de nieuwe eigenaar dat ik zo vriendelijk wil zijn om het filmpje offline te halen. Oh ja. Want anders ging hij naar een advocaat toe. Ja, ik had ook nog een mail gehad. Ja. Niet gelukt. Nee, Niet gelukt. ja. Wij hadden weer in de club advocaten en die zeiden Nee, dat niet doen. nee, niet doen. Laat maar staan. Want die meneer was helemaal geen partij, want het was een nieuwe koper. Dus Ja. Ja. je vond dat zijn boot minder waard was geworden door onze vlog, zeg Ja, maar. maar hadden wel binnen no time, zeg maar binnen een paar weken helemaal refit. Ja, dat kan Oh, ja? niet. Nee, dat kan niet. De schimmel zit nog steeds in die boot. Ja. Jij snapt hem wel? Even een doekje er doorheen klaar. Denken jullie dat de zwarte schimmel er even uitgaat? Nee. Zet het in de reacties. Ja. Ja. Nou, leuk aan. Helemaal leuk. We gaan even koffie drinken. Ja. En dan gaan we straks de Helder even inlopen. Ja. Ik ben even bezig met al het zout eraf spuiten. Er leggen nog een paar kilo op. Je hebt het allemaal verzameld in een potje. En morgen hebben we zout op het eitje. Ja. Ja, dat is superleuk. Ik vind het Helemaal echt leuk. heel Leuk dat je er bent. Ja. Nou, leuk. En kijk deze vlog even terug. Die was Ja, wel heel die was hilarisch. erg leuk. Ja. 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 Dat was die man met die vieze snottenbellen. Ik denk dat hij niet lekker was geworden van de schimmel. Nee. Het slaat schijnbaar op je... Ja, we kwamen aan boord en die man die was helemaal ziek. Ja. Van de zwarte schimmel. Het liep. Ja, als ik er nog aan denk, ik zie nog het beeld van die man voor mij. Ja. Viezerik. Nou zeg. Oh, ja, ik ben altijd van de leg. Ik heb nou ook oorontsteking al 2 weken. Oh. Oké. Goeiedag, ik ben Diana. Ik ben Ton. Dag Tom. En Ton is weer wat. Kijk uit, er loopt wat uit je neus. Ja, dat is ook nog eens iets. Hey, maar het is, jij bent dan de eigenaar of Ja. Oh, Nog aangenaam? wel, ja. Nou, nog wel. nog wel. En daar staat dan eventueel potentiële... dus, Eventueel de potentiële Ja. Goedemorgen. dag, Adrie. Hi, Diana. Ja, dat is goed zo. Ja, nee, Ja, U bent ziek, dadelijk ben ik ook ziek. dat moeten we voorkomen, hè? Ja, dat doen we gewoon zo. Houden we maar beter even een beetje afstand. Nou zeg, ja, dat is ook wel- hey, misschien is hij inmiddels verhuisd naar het buitenland Ja. en is hij hartstikke gezond door de zon. Nou, we gaan aan de koffie en dan gaan we dadelijk Den Helder in. Ja, maar we de helder en veilig maken. Doei. Naar Friesland. Gisteren even bij de Room van de Meralda
idee. En Hans hebben we het bakje gedaan. En we gaan nu naar Friesland. Nou, goedemorgen. Goedemorgen. Goeie reizen. Dankjewel. Was gezellig. Zeker. Tot de volgende. Heel leuk om jullie echt gezien te hebben. Ja, hij live. Voor de volgers, het is altijd de moeite waard om Enjoy Life in het echt te zien. Nou, kijk. En gezellig morgen met elkaar te doen. Was echt superleuk. Dank je. Hey, heel veel plezier. Dank je. Hey, hoi. Nou, goede vaart. Nummer 2. Die zit op zijn fluitjes. Goeie vaart. Daar zit een vogel voorop, kijk. Goedemorgen. Bedankt voor de gezelligheid. Zeker gezellig. Heel veel plezier, hè? Dankjewel, jullie hebben Geniet ervan. Goeie vaart. Doei. Ja, het was super gezellig. Nou, ze zijn toch mooi om 8 uur vertrokken. Dus dat is nice. Ja, gaan ze de sluis door. Hij staat al op groen. En weg zijn ze. Goedemorgen, buurman. Goedemorgen. Ja, vroege vogels, hè? Ja. Hij lag de nacht hier in de boot en zat er allemaal onder. Ja. Goedemorgen. We zijn in jachthaven Willemsoord. Hele mooie plek. Ik zal even naar voren lopen. We gaan Den Helder verkennen. Daar heb je de marine. En daar gaan we niet heen. En daar heb je allemaal boten en kranen en ja. We gaan het zien. We gaan een rondje lopen. Hallo. Hallo. We gaan Den Helder verkennen. Ja, op naar Den Helder. Ja. We gaan wandelen. Mooie plaatsen. We liggen hier aan een lange kade. We hebben hier water, we hebben stroom. Alles bij de hand. Alles inbegrepen. En we gaan wandelen. Nou, hier even een overzicht van de haven. Daar is de sluis. Kom even naar binnen. En allemaal plaatsen. Dat is een grote haven. Ja, hè? We hebben een mooie plek, hoor. We hebben echt een mooie plek. Heel mooi. Helemaal mooi. Hier ook een kraan. Dus je kan je bootje er ook uithalen hier. Daar ligt nog een oud ramschip. Schorpioen. En dit is jachtwerf Willemsoord. Hier is een container. Een perscontainer. En hier het havenkantoor. Wel leuk. En hierachter hebben we heel veel camperplaatsen. Echt heel veel camperplaatsen. Dus wil je met de camper hier naartoe, dan kan dat ook. Maar wij gaan even naar de havenmeester. Een havenkantoor. Ziet er wel chic uit. Mooie gouden letters. Ze hebben ook de blauwe vlag. Hallo. Oh kijk, hier hebben ze al die vlaggetjes. Hallo. Nou, we zijn er. Ja. Havenkantoor. Ja. Mooie haven. Ja. Nou, dank jullie wel. Ja. Dat is Cindy. En Hoi. samen Hallo. met haar man Raymond. Ja. Raymond doet ze het. En jullie hebben ook een jachtwerf, zag ik. Ja, klopt. We hebben een jachthaven, een jachtwerf en een camperplaats. Ja. Ja, die zag ik, ja. Grote camperplaatsen. Ja, Ja. Want hoeveel campers kunnen daar staan? 40. Nou, Zo. goed gegokt. Ja. Oh, dat is hier. Ja, dat is die. Klopt. Fijn, oh, hier heb je plattegrond. Dat is een beetje heel Willemsoord. Ja.
Dat is wel leuk. We gaan even een rondje lopen. Ja, Ja, even zeker wandelen. doen. En wat is een aanrader om te kijken? Nou ja, ik weet niet of jullie tijd hebben, maar je hebt natuurlijk het Marinemuseum. Ja. Dat is natuurlijk, marine is natuurlijk Den Helder. Ja, Ja. klopt. Nou ja, aan die kant hebben we natuurlijk het Reddingsmuseum. Dat Oh, is ja. ook zeker een aanrader. Ja. En we Nou willen ja, even lekker in de eten. Ja, onderzeeën. En een onderzeeër heb je ook ergens ja, hier? die hoort bij het Marinemuseum. Ja. Oké. Ja, Gaan we die is sowieso zeker even leuk naartoe. om te Ja. bereiken. Ja. Ja. En dan ook nog deze schepen. Daar natuurlijk. Ja? Ja, vrienden van ons die zijn gisteren mee te eten geweest en die hebben even ons rondgereden. Oh ja. Dus heb je dan beeld. Oh, geweldig. Ja. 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 Hè? Nou, wij gaan... Ja, en zeker natuurlijk de dijk even kijken. En Ja. ja, er zijn zoveel leuke dingen. Eigenlijk tijd tekort. Ja, maar ja, weet je, wij hadden zoiets van Den Helder is leuk. Maar we komen zeker wel een keer terug. Want Ja. het is nu, we Ja. zijn over de zee gekomen. Nou, dat is echt goed te doen. Ja, Dat is nee, dat is echt, prima. Waar kwamen jullie vandaan? We kwamen nu uit Brielen. Oh, je Dus vanaf maar we liggen Ja. zelf in Dordrecht. Dat Oh, is ja. onze, vaste lichtplaats. ja, dat is ons thuishaven. Ja, precies. Dus ja, Rotterdam naar buiten, Den Helder naar binnen 7 Ja. uur. Ja, dat zie je ideaal. Oh, netjes, ja. Ja. Nee, We hadden dat is leuk. ook een kijkersvraag. Stel dat we nou binnendoor gegaan waren, hoe lang hadden we onderweg geweest? Ja. Zet Ja, het dat is even in wel- de Ik denk wel iets langer. reacties. Nee, Cindy, hartstikke leuk. En wij vertrekken morgen Oh naar ja, helemaal goed. Harlingen. Ja, Ja. ja, dat is ook leuk. Nou, Nou, leuk. Dankjewel. Dat is ook een leuke Doei. dag, doei. Nou, dat is wat, hè? Wat krijg je nou een cadeautje? Ja, leuk hè? De Lange Jaap. Ja, die moeten we hebben. Nou, vind ik echt heel leuk. Die is Ja. aan mijn sleutelbos. Maar we hadden binnen nog even een klein gesprekje, hè? Ja, Want mensen zijn bang om hier door de sluis te gaan. Ja. En, maar het is echt de moeite waard. en dat ze denken, we gaan de zee op, zei Ja. Cindy. Maar het is echt peanuts. Want je gaat één sluisje door van buitenaf of van binnen. Maar je legt hier gewoon in Ja, een museum. Ja, in een het is, soort... ja. Ja. Nou, dat is het. En er is zo, het is gewoon echt gewoon heel leuk hier. Ja. Ik ben echt zo soort verliefd. En ze hebben ook een blauwe vlag. En Ja. weet je, ze hebben mooie camperplekken. Alle faciliteiten ook. Alles hebben ze hier. Ja. Dus ja, ik ben helemaal om. En dankjewel Raymond en Cindy voor jullie gastvrijheid. Ja. En we komen terug. Ja. Het is gewoon een aanrader. Het is En? echt super relaxed hier. Gewoon doen. Gewoon doen. Ik zeg Echt een leuke avond. Willemswoord. Ja. Of met de camper, kan ook, hè? Oh ja, ze hebben 40 plekken hè, met alle faciliteiten. Ja, ik ben helemaal enthousiast. Nou, wij gaan wandelen. Ja, en we beginnen bij het Maritieme Museum, bij de Oké. onderzeeën. Helemaal leuk. Onderzee, hè? Ja, er is daar een onderzeeën. Oh. Oké, hij ligt op de kant, maar vroeger was er een onderzeeën. Maar hier ligt ook een ramschip. Ja, hier kan je ook naartoe. Dan moet je Hier, kijken, wat een mooie plekken. Hier lekker rammen. Nou, als je nog een schroefwas nodig hebt, leg die hier. Nou, we gaan wandelen. Nou, hier ligt ook een historisch schip, de Witte Draak. Zeilschip. En daarachter, daar ligt de Schorpioen. Nou, hier ligt dan de Schorpioen. En ik heb mij laten vertellen dat deze gebouwd is om schepen te rammen. Maar de eerste uitvaart zonk hij al. Dus ja, hij heeft nooit dienst gedaan als ramschip. Ja, hier staat een brug op de kant met een mitrailleur en een hele grote bol. Zal een satellietbol zijn, flinke bol. Ja, weet jij het? Ik denk dat het voor de satelliet is. Maar heel leuk. Oude brug op de kant. En daar is de ingang van het museum. Nou, we zijn bij het Marinemuseum. Ja, en ik heb natuurlijk, wij zijn een beetje ook toch wel van de, hoe heet het ook alweer? Van de cultuur. We hebben cultuurkaarten, we hebben museumkaarten. En ik ga even kijken. Volwassenen €13 en, ja, kijk. Want wij zijn sinds dit jaar lid van de museumkaart. Dus we gaan een beetje cultuur happen. Ja, En dit is voor ons wel erg leuk en ik denk ook voor onze volgers. we gaan naar binnen. Aanraden, Marinemuseum. Ja, Let's go. museum. Dank u wel. En dan kunnen we in allebei de museums. Nee, u kunt in het Marinemuseum. Oké. Nou, we hebben een bandje. Ja. En we al Ja. inclusief drinken, denk ik. Nee?
Nee, maar daar mag je wel het hele museum door. Dus we gaan eens even een rondje lopen. Hier een maquette van Droogdok. Hier kan je film kijken. Leuk hoor. Nou, hier een hele introductiefilm. Ja, dan moet je zelf maar gaan kijken. Doei. Nou, eerst een introductiefilmpje, die hebben we gezien. Ja. En heel interessant. Ja. Ze vroeger werkte op die werf. Ja, dat gewoon echt voor niks een heel schip gebouwd wordt hier, hè? Nou, op naar de volgende. Ben je nou? Je moeder aan bellen. Hè? Bellen je moeder. Je hebt visite. Ja, we hebben het er even over, hè. Ja. Valt ook allemaal niet mee. Ja, ik ben natuurlijk enjoy life. Probeer eens een beetje op te beuren. Wat is dat? Hier kan je games spelen. Nou, gamen. Ja, Leuk. dus dat is leuk. Educatief. Ja, ook leuk. Ja, want spelenderwijs, je kan ook achter die computers, Ja. hier ook. En dan zit je in een soort, in de game, maar op zee. Ja. Een soort simulatie. Net daar maar simulator. Heel leuk. Dan maak je het een beetje ook Ja. interactief. Dus ook geschikt voor kinderen hier. Ja, heel leuk. Ja. Heel leuk, ja. Oh. Ja. Op naar het volgende. Dit zijn een beetje de verborgen schatten, hè, van de marine. Ja, mooi hè. Echt mooi. Ja. Heel gaaf. Ja. Nou, daar sta ik dan. Waterman. Neptunus. Oh, is dat Neptunus? Ja. Dat mijn broer was. Ja, bijna. Met hark. Met Hark. Met Hark. Oh, ik ben Hark. Oh nee, de drietand hè. We mogen ook daarheen. We zijn weer buiten. En dan mogen we ook naar dat ding. Nou, we gaan even hier die stuurrit binnen. Ja. Ja. De ruiter. De ruiter. Van de ruiter. Ja. Het is echt een oude brug, hè? Ja. Ja. Oké. Nou, leuk. Oh. Oplopers. Nou, dat was je aanwezig, denk ik. Aanwezigheids... Ja. Als je op wacht bent, hè? Nou, kaartentafel. Nou, rommelen. Het zit allemaal vast, hè? Nou. Rommelen met die bak. Ja, we gaan. Ik zal even bellen, maar niet bellen niet. Nou, leuk. Leuk. Helemaal Die leuk. simulatie, maar die doet het even niet. Nee, die zijn ze aan het resetten. Ja. Leuk hoor. Ben je aan het raden waren? Nee, ik kon hier een menu kiezen en dan pak je de horen Ja. en dan kan je luisteren over bevoorraad op zee, schoonschip maken, dan is wat meer informatie. Zo. Heilig. Ja, dus ik denk nou eens even kijken. Oh, leuk. Ja. Rekening mee dat die trein zich op blijft bouwen. Is begrepen, commandstralen. We melden wanneer we gereed zijn. Oké, als kanaal 1 staat dicht, lees 5400 reisbellen op het Q-kanaal rondom 1.
beneden, wat zei je nou, een bereik van? 390 kilometer. Ja. Zo. En een radar, waar staat de naam radar voor? Nou? Radio Detection and Ranging. Oh ja. Daar staat radar voor. Nou, mooi. Weer wat geleerd. Nou, was even leuk. Ja, superleuk. Ja, we hebben nog in de onderzeeër zo, hè? Ja. Nou, spannend hè? Want? Wat is het spannend? Nou, dat was best leuk binnen. Ja. We gaan nu op naar de onderzee. Onderzeeboot. Ja, onderzeeër. Onderzee kijken. Hier liggen die torpedo's. Ja. Daar zit een schroef op, zie je dat? Hè? Die worden aangedreven met een schroef, hè? Er zit allemaal schroef in. Gaan ze harder? Nou, geen idee. Dit is een onderwatervoertuig, vaartuig. Hier kan je in. Ik mag het niet hopen. Ja. Jawel. Kan ik hier naar buiten, denk ik? Nee, hier. Gebruik voor de opsporing van zeemijnen. Ja, ik ga daar, ja. Oh. Nou. Oh, wacht even, voor zeemijnen. Geinig. Wat is dit? Dit is een bezoek aan, denk ik. Een snuivermast. Oh. Kun je snuiven? Nou, hier zijn we. De onderzeeër. Onderzeeër. Zo'n ding is toch wel gigantisch groot als je erbij staat, hè? Zo, echt wel. Hier ook, hè? Die Kijk schroeven. hoe klein ik ben. Kijk al een schroeven, joh. Nou, dan gaan we even binnen kijken. Ja, dat is een flink ding. Nou, hier steekt er nog een stukje uit. We gaan even naar binnen. Onderzeeboot Tonijn. Nou. Hier is de binnenkant, ingang, uitgang. Nou, we zijn bovenop. Hè? Ja. We gaan? Ja joh. We gaan een gat in. Wij wel hè. Het is wel een kleine. Ja. Hè? Blijven die mensen ook allemaal wonen? Nou ja, beneden kijken. Achterwaarts naar beneden. Ja. Het lijkt wel. Pak de machinekamer wel, hè? Ja. Ja, en die doen ze al dicht en dan is die waterdicht. Ja. Ja, dan moet even een keuringje hebben, denk ik. Ja. Ja, ik heb beneden. Oh ja. Leuk hè? En wat zeg jij? Leuk hè? Ja. Onderzeeboot. Slecht weer opzoeken en dan ging er zoveel ton in of zoveel eruit en zoveel. Dus dat was voor de. Even de torpedokamer. Die liggen daar. Ja, klopt. Nou. Hier is een toilet. Toilet. Ah ja. Leuk. Kun je even Dat deurtje joh. even kakken. Volgens mij moest je echt zo groot als ik. Nou, hier gaan we naar het andere hok. Nou, flinke deurtjes. Hier nog een Dit is de toilet. douche. Oh ja, ik ga douchen. Dit is de keuken. Ja. Dat zit hier voor je wat hier. Dat is wel een normale keuken, toch? Je eten? Oh. Ja, dat is volgens mij. Nou, ze hebben nog BA of wat is er? Juliana en Klaus erop gehangen. Hier zijn nog lokkers, denk ik. Ja. Je bent natuurlijk een hele berg mensen hier, hè? Ja. Er werd ook hier geslapen, 6 officieren. Oh ja, de achter in de bedjes. Oh. Dat is alleen voor officieren. Nee. Mag ik klein in? Ja, en dit is de hut van de commandant. Bedje zien. Nou joh. Dat wel hele kleine marinemannetjes. 1,60. Net als wij, groter niet. Nee.
controlekamer. Radar. Nee. Aardig. Sonar het. Oké. Zit hier op mijn walen vroeger ook zo'n ding, de bandrecorder. De belangrijke taak van de tonijn was het registreren van geluiden van schepen van het Warschau-pact. Vandaar de grote hoeveelheden opnametemperatuur. Nou. Hè? Oké, dat is die periscoop. Ja, dan kijk je zogenaamd op zee. Ja, echt waar? Ja, dat is leuk. Dat is wel leuk gedaan. Ja, dat is wel leuk. Kijk, een soort van op zee. Ja, dat is wel leuk. Ah ja. Dat is wel leuk gedaan. Oh, dit is wel vet. Oh, dat is heel gaaf. Daar heb je een bepaalde stand tot waar je kijkt. En hier kijk je heel ver. Dan zie je ook de auto's, de straat, Texel. Ja, dat is wel leuk dit. Moet je kijken, dat is echt zo'n mega ding. Kijk. Dat is echt gaaf. Oh ja. Leuk hè? Ja. Je hoeft je mond niet open te doen hoor. Dat is echt superleuk. Je kijkt heel ver weg. Nou, ik zit. Nou, welke kant moet je nou op? Ja, ik denk dat je... Dat hier wat, nee, zo'n pinnetje. Ja. En dat je daardoor, en dat je hier natuurlijk de gegevens zag. Ja. Vind ik wel. Hier weer snelheid. Hier nou, hier moet je schrijven zeker. Hallo. Koffie. Leuk hoor. Oh, kijk, kun je allemaal aanzetten. Ja. Maar ja, hier zijn wel, en dit is echt een beetje... En dan kon je denk ik hier allemaal aflezen. Bedieningskast, nou ik zit er maar niet aan. Kijk nou joh, Telex. Telex, radiohut. Nou ja. Oud ding. Maar moet je kijken, al die afsluiters joh. Waar zijn die allemaal van? Ja, geen idee. Bij ons moet je allemaal labeltjes erop plakken maar. Ja, toen was dat nog niet. Oh ja, hier ook. Hier zijn ook labels. Ventiel. Blaasventiel. Helemaal. We zijn er hoor. Ja, jullie zijn er. We zijn er, dus we kunnen naar beneden. we kunnen vertrekken. Ja, oké. Gaan we naar beneden? Bedankt, zegt hij ook. Stop, vaart. Cinekamer. Bedankt. Ja. Stop. Het ding is groot. Ja, is... En allemaal ben je beneden nog een compartimenten. verdieping hè? Ja, maar allemaal compartimenten. Oh ja, nou, hier hebben we de slaap. Oh ja, hier kan je slapen. Ja. Nou, maar liggen dan. Nou, hier kan je wel redelijk liggen. Ja. Nou, ik weet het niet, maar... Ja, als je moe bent slaap je altijd Kijk, hier hè? is dan de luxe hut, kijk. Die achter je ook allemaal bedden hè? Kijk, hier. Ja, klopt, allemaal klapbedden. Hij legt er niet lekker bij die reling. Hier. Oh, hier heb je het. Oké. Gouden bal. Onderofficierverblijf. 20 slaapplaatsen. De Gouden Bal was de zit, eet en recreatieruimte voor de onderofficieren. Oké. Oh, de keuken. Kombuis. Nou ja. Even de officier. Die koken. Overal bedden, hè? Waar kom je nou beneden? Beneden, dat is geen beneden. Ja, dat is ook al beneden. Nu kan je omhoog. Hier. Kijk, hier ligt zo'n tapijt over hier. Ja. Hé, maar deze is ook bijzonder. Kijk dan, leg ik in het midden. Maak ik een brancard. Ja, ja.
Ja, dat zijn torpedo-buizen. Ik denk dat jij wel lekker op zou slapen, denk ik. Hierop. Ja. Kijk, dan staat er weer van Bram Kaar liggen. Show torpedo. Oké. Ja, dit daar. Ja. Nou, dit is toch gewoon of je... Ben nergens en dan val je, bedenk, af. Nou, dit zijn die torpedo-buizen. Ja. Ja. Hoe krijg je die dingen erin, hè? Weet ik veel. Zie je helemaal geen rails. Wat is dit dan? Oh, dat is een rails, ja. Rails. Ah, en ja. dit dan, hier? Ja. Jawel. Soapamers gingen ze erin. Geinig. Nou, we zijn weer buiten. Nou. Flink dekkie, hè? Ja, die hekjes horen er niet op, denk ik, hè? Nee. Nee, dat weer niet. Maar je hebt ook een tweede verdieping nog waar die motor in staat, hè? Ja, maar wij kunnen niet overal bij. Nee. Nee. Dat is weer jammer dan. Ja. Maar hier zitten ze met 80 man in. 80 man? 60 man. Maar in ieder geval, jij zal corona hebben, dan ben je allemaal dood. Ja. Kijk, hij gaat weer weg, zie. Dat is wel een beetje benauwend, zeg maar. Ja, maar dan beleef je, er is niks verder en je komt niet boven, hè? Nee. Je wordt opgesloten, zit je jaren onder, ja, in zo'n ding. Nou, niet te doen. En ze bestaan nog natuurlijk. Ja. Alleen je weet niet waar ze zijn. Er zijn nog steeds die onderzeeboten. Dat is een flink ding. Ik had niet verwacht dat het zo groot zou zijn. Jij? Jawel, ik ben natuurlijk. Nou, je bent wel eens vaker op zo'n ding geweest. 1 keer. Toen die jongens wat kleiner waren. En toen vond ik de bedjes een beetje klein en alles klein. En dan vroeg me af, waar moet je dan met z'n allen eten? Ja. En dan de officieren en zo, die hebben dan wel aparte plekken. Maar die andere 40 man, die moeten dan aan een tafeltje of lopende weg of op je bed. Nou ja, bed. Het waren allemaal mini-mariniers, want als je nu die van 2 meter erop legt, ik weet niet, die hebben 2 bedden nodig, denk ik, die rollen ernaast. Ja, maar ik denk dat ze geselecteerd zijn op kleinigheid. Ja, en er is jockeys op een paard. Ja. Waar je aan de haak hangen en een meetlat. Ja, zo, jij mag. Nou, dan gaan we even naar beneden. Ja. We staan op wacht. Ja, ik sta op wacht. Zonder hemd, zonder broek. En denk aan jou zonder hemd, zonder. Ken je hem niet? Nou, was leuk. Was leuk. Het museum is echt de moeite waard. Ja, het is echt de moeite waard. We hebben niet alles gezien. Nee, maar wel, ik denk maar we hebben wel een 75%. groot gedeelte gezien. Ja. Dus kom naar deze jachthaven, leg je midden in het museum. Jij ligt, ja. En we gaan nu even kijken of we even naar Texel kunnen. Ja. We moeten toch even zeggen, nou, we zijn toch op Texel geweest. Toch? Dus toch? We gaan lopen. Ja. Hier. Nou, we zijn bij de veerboot. Hè? Ja, hier. Tickets. Nou, Tickets, 2 keer. 2. Betaal. We hebben weer retour genomen dan. Nee, dat kan niet. Oh. Daar ga je retour. Oh, maar dit is volgens mij een retourticket. Het is retour. Oh, nou, een kopie. Hoppa. Het zijn retourtickets. Je kan ook weer hierop terug. Kijk maar. Nou, we gaan naar Texel. Texel. Nou, hier rij je alles van de boot af. Nou, leuk hè? We gaan naar Texel. We gaan naar Texel. Koffie, koffie, koffie. Koffie. Goed. Naar buiten.
Nou, hier rijden alle auto's er weer op. We gaan even op zoek naar de voorkant. Dat is natuurlijk wel leuk. Nou, hier weer een eetzaal. Hier koffie. We gaan een bakje koffie drinken, een broodje. Allemaal leuk. Ja. Koffie. Hier een oude veerpont. Kijk, hier komen we buiten. Gevonden, hè? Nou, we gaan de haven uit. Wij zijn daar naar binnen gegaan. En hier gaan we eruit en dan gaan we oversteken. Op naar Texel. Leuk, hè? Ja, we gaan even naar Texel. Ja. Superleuk. Hoef ik zelf niet te varen. Nee. Nou, we gaan toch naar Texel. Nou, we verlaten de haven. Zoals ik zei, hè, daar zijn we naar binnen gevaren. En daar gaan wij morgen ook weer eruit. Hallo. Nou, daar vaart de andere. Tesselstroom. Die gaat de andere kant op. Er varen er twee, eentje heen, eentje weer, heen en weer. En daarachter zie je Den Helder nog. We zijn er bijna. We zijn op Texel. Knijp. Nou, leuk. Ja, leuk. Nou, nou. We gaan gewoon een fiets pakken, een taxi en even Thailand rond. Ja, we zijn hier nu toch. Het is nog hartstikke vroeg, dus. Ja. We gaan eraf. Nou, we zitten in de bus. Ja. We gaan ja, ergens heen. Ja, naar Den Burg. We hebben het gevraagd aan de buschauffeur. Hij was een beetje erg onduidelijk. Ja, nou ja. Maar goed, we zitten in de bus. Ja, we zitten in de bus. Een stukje van Texel filmen, dat is wel leuk. Hoppa. Nou ja, we hebben een kaartje gekocht. 3 euro. Dan ga je naar, ja. Ja, daarheen. Ritkaart Texel. Oh, wacht even, dat is een ritkaart. Die kun je ook weer terugnemen. Nou, dit is voor mij een hele ervaring. Want ik ga nooit met de bus. Nee, maar het is wel makkelijk, toch? En dan ga je hoek, ja, dat is de Texelhopper. Texelhopper. Hele aardige buschauffeur. Ja. Die had alvast een knopje gedrukt. Want die dacht, anders vergeten ze het natuurlijk. Heel aardig van die meneer. Nou ja, we gaan, hij keek ook in de spiegel of we eruit gingen. We zijn in Den Burg of zo, hè? Ja. Ja, je hebt de Koog en dit is dan Den Burg. En je hebt hier dan, hier, horeca en winkels. Nou, ja. Ik denk koffie. Ja, nou leuk. Nou. Helemaal leuk. Nou, we zijn in het centrum. Leuk, hè? Op Texel in Den Burg. Met een café. We gaan koffie, en eten en torentjes. We zitten op Texel. Texel biertje. En een borrelplank van alle specialiteiten hier uit de buurt. En van Texel. Ja, dat hoort toch wel op Texel, hè? Ja, vind ik wel. Het ziet er super lekker uit. We gaan alle specialiteiten proberen. Verschillende kazen, ham,
Worst. Helemaal goed. Echt superleuk. Helemaal goed. Doei. Nou. Texel was leuk. Ja. Even een Tesselse borenplank. Ja. En een skuumkoppen. Lekker hoor. Een lekkere tonic. Toch even op Texel. En nou onderweg terug naar de bus. Ja, naar de hopper. Eigenlijk zijn we wel een beetje gek, hè? We gaan met een veerboot. We gaan met een bus. Om even het terrasje te pakken. Even het terrasje pakken en weer terug. Ja. Oké. Ja, End Your Life noemen ze dat, hè? Doei! We gaan er weer op. Nou, we hebben vasteland weer in zicht. Ja. We staan beneden voor de stuurhut. Ja. En we gaan daar naar binnen. Doei hè. Doei. Laters. Ja, daar vaart gewoon een fuik in. Ja. Geen hogere wiskunde in ieder geval. Doei. Nou, we zijn hier weer aan boord. Ja. We hebben een hele wereldreis gemaakt. We zijn in Texel geweest. Ja. Leuke dag. En we zitten een beetje na te tafelen. En dan komt ineens de havenmeester-eigenaar van de jachthaven Willemsoord Raymond. even afscheid nemen. Ja. Samen met Ja. De zoon. En zoon heet? Tim. Tim. Leuk, we hebben hier genoten. Dankjewel. Ja. Dankjewel voor de uitnodiging. Ja. En Jullie zijn heel gastvrij. Hele Ja. leuke haven, hebben we al gezegd ook. ja. Mooie locatie. Goede uitvoerbasis zat te doen. Ja. Nee. Fijn om te horen. Ja, maar je legt hier een soort in het museum, hè? Ja. Ja. Dus het is gewoon even dat sluisje door. Ik weet niet hoe dat aan de binnenkant is, of je dan ook één sluisje door moet. Dan moet ik ook uit de sluis, een grote sluis. Ja. Oké. Ja. Maar geweldig, hè? Wij komen terug. Ja. En ik hoop veel meer. Want het is echt de moeite waard. Ik zou Den Helder eerst en dan Texel. Uit Texel kan je ook met die Teso. Dat is echt goed te doen. Ja. Ga even het terrasje, dan gaan we weer terug. Ja, maar ik zou eerder kiezen voor binnen, want het is hier ook gewoon lekker rustig, hè? Ja. Buiten heb je ook zeevaart en... En je hebt hier alles, hè? Eetentjes, centrum. Zat te doen, zat te zien. Is dat doen? we waren morgen... Jachthaven Willemsoord, hè, was het. Ja. We waren morgen naar Harlingen. Ah jee, ja. Met gierende motoren. En Ze geven veel wind op, dus het wordt weer een leuke tocht morgen. Ja joh, we zetten gewoon de plant op de grond en we zien wel. En lukt het niet draaien, dan komen we terug. Dat wel goed. Nou, ik zeg goede vaart morgen. Ja. Ja, dankjewel. En tot de volgende. Wij komen terug. En, En leuk als jullie ook komen. Ja. En Helder. En als je komt, geeft hij een hele leuke korting. Ja. Ja, het vlaggetje komt kijken. Ja, vlaggetje hangen op. Dat hangt er, hè. Dus kom op, allemaal naar Den Helder. Helemaal leuk. Komt Nou, geef een duimpje. Abonneer. En tot de volgende. Naar Friesland. Ja. Doei. Doei. It's all